Hey kijkers van DDG en welkom bij Team Survival, nummertje, ik heb geen flauw idee. De vorige keer stond Wouter hier te durpen in de bosjes, het was fucking creepy. We hebben wel wat enchantments kunnen regelen, ik heb dat nou niet aan, want ik ben van mij dood gegaan door Wouter inderdaad. Ja, dus ik heb ook 0 XP, vet kloten. Maar we hebben een nieuw persoon die mee gaat doen. En het is geworden... Sammy. Hi. Hallo. Ja, of jij bent een jongetje van 10 jaar, of je bent een meisje van een jaar of 14. Een meisje van een jaar 14. Oké, want die klinken zeg maar hetzelfde, wist je dat? Ja, dat heb ik echt heel veel reacties ook van gehad. Van, oh, doe dat kut jongetje van 9 weg of zo. En ja, dan denk echt, ik echt, nou, dankjewel. Ja, dankjewel. Pff. Ja. Ja, oké, cool. Maar, welkom. Top. Allereerst, we gaan jou even introduceren. Oh, leuk. Jij bent een meisje wat gamet. Dat is natuurlijk al duidelijk. Ja. Aan de stem, maar aan de X-Love Koekjes X naam. En jouw YouTube kanaal, dat heeft ook iets met koekjes te maken volgens mij, hè? Ja, klopt. Nou, vertel. Nou, mijn game channel is X-Cookie X-Gamer X, want ik hou van koekjes en X's, dus ik dacht, de naam is perfect. Ja, ja. En, ja toch? En gaming, en dus YouTube, perfect. Ja, precies. Nou, en YouTube. Nou, heb ik toevallig, voordat ik jou nou zeg maar hier in Team Survival heb, is jouw naam een paar keer gevallen. Daar ben ik heel eerlijk over. Echt? Ja. Oh, feest. Het is niet in een video, maar heel veel mensen, ook die zelf nog niet eens in Team Survival zaten, die zeiden, David, je moet... Sammy erin doen. Ik zal even laten zien waarom die jongens dat allemaal zeiden. Er staat rechts staat een foto van jou. En dat komt vast door je smashing persoonlijkheid. Of misschien vonden ze je gewoon een gigantisch lekker wijf. Dat kan ook. Ja, ik krijg echt heel veel van die reacties. Ook in video's van anderen van Sammy doe facecam. Gewoon een video van een ander, weet je wel. Dan denk ik echt van oké. Je kunt net zo goed een vlog opnemen. Ja, dan ga dan naar mijn vlogchannel, maar ik vind gamen leuk, dus ja, ik ga niet alleen facecam doen voor jullie, omdat jullie dat leuk vinden. Nee. En ik zal de opmerkingen netjes houden, omdat je inderdaad voor mij een jaar of 14 bent, maar over een paar jaar wordt dat gewoon een League of Legends stream met gigantische inkijk en een webcam van ongeveer een derde van het scherm. Pas erbij op, begin er niet aan, want we hebben er een hekel aan, echt waar. Sorry, okay, ik zal het proberen. Oké, okay, maar de vrouwen en tieten dingen even opzij, we gaan hier... Oh, ik heb hier een setje voor jou liggen, in die onderste kist. Oké, top. Mag ik het gewoon pakken? Ja. Ook die diamonds? Nee, dat zijn onze Team Survival Diamond Gear. Oké, die iron dus. Ja. Oké, top. Nou moet ik nog mijn setje vinden. Ergens lag die. Oh, shit. Ik weet het echt niet meer. Ook iron? Ja. Boeien, ik doe gewoon goud. Goud is ook goed. Ja, toch? Zo. Ja, toch? Even kijken. Ik ben alleen helmloos, maar ik vind mijn hoedje wel awesome met die oogjes, dus ik hou hem zo. Lol. Oké. Okay. Wat we gaan doen, nog even eten meenemen. Slim. Ja. Even kijken, waar hebben we vandaag het eten in zitten? Het is altijd een groot raadsel. Hier liggen 5 brood in, maar ik weet niet of je dat nodig hebt. Nee, ja, 5 brood is goed. Neem maar mee. Oh, hier is het eten. Nice. Zo. Ik heb 2 steak. Een paar fakkeltjes, een schepje en let's go. Oké, wat gaan we doen vandaag? Ik heb geen idee. Vertel maar wat je wilt doen. Ja, dat wow, ik ben een beetje schor vandaag. Ja, wat heb je gedaan? Heb je gisteravond zitten feesten tot 4 uur 's nachts? Ja, man. Ja, was het gezellig? Ja, sowieso. Want jij, maar zeg maar, je hebt een YouTube-kanaal en dat heeft iets van 2000 abonnees volgens mij. Bijna. Nou heeft het er zeker 2000, want ik laat nog een keer de foto zien. Zo, hoppakee. Dat werkt altijd heel goed. Maar dat weet je zelf ook wel. Alleen, hoe werkt dat dan? Want werk je heel veel samen met andere mensen? Of heb je zeg maar een soort team waarmee je dingen uploadt? Of vertel. Nou, ik upload ook op IceRated, Stijn's kanaal. Ja. En dat heeft me ook heel veel geholpen laatst. En ik doe de laatste tijd heb ik een paar deals gedaan, maar dat doe ik eigenlijk niet zoveel. Waarom niet? Dat is leuk. Ja, wel, alleen ik heb zelf meer met het zelf recorden dan echt voor mezelf. Ik weet niet waarom, maar... Oké, cool. Maar aangezien je dus een beetje uit het hoekje Stijn en Föhn en zo komt... dan weet je wat er nou zometeen van jou gevraagd wordt voordat wij met z'n tweeën het bos in gaan lopen. Ik wil je horen zingen. Nee, ik ga niet zingen. Echt wel? Nee, ik ga niet zingen. Nog voordat deze aflevering afgelopen is, heb jij iets gezongen. En... Oh, dat hebben hun gevraagd zeker, dat weet ik nu al. Nee, ik vraag het. Ja, maar hun hebben het aan jou gevraagd. Nee, ik ga niet zingen. Dat echt wel, dat komt helemaal goed. Ik begin. Welke parodie ken jij?
ik ken er wel wat, alleen dan niet uit mijn hoofd dat hij... Okay. Nee, ik wil niet zingen. Welke ken je een beetje? Ja? ik heb... Weet niet. Nou zit je hard te denken wel... bij welke je mis voor lul staat, ik snap het maar. Ik weet niet. Ja? Ik weet het niet, dat boeit mij niet zoveel, maar ik wil niet zingen. Ja, je gaat echt zingen. 100%. Waarom? Waarom moet ik zingen? Kom, we gaan eerst even verder. We lopen door het bos heen, want ik ben nog nooit aan de andere kant van de jungle geweest. Dus dat wou ik vandaag even gaan doen. Speciaal met jou. Woehoe! Alleen, we moeten toch echt gaan... Oh, we zijn er al. We moeten toch echt bedenken wat we nou gaan doen. Want iets zingen. Ik weet nog niet wat. Maar ik wil niet zingen, want soms sta ik echt voor lul. En dan denk ik echt van, oh shit. Wil jij nou zeggen dat als ik zing, dat ik voor lul sta? Nee, maar ik wel. Oh, nou, ik denk, volgens mij kun jij het minimaal zo goed zingen als dat ik het kan. Dus je hebt nog even over na te denken, en anders kies ik er een voor je. Dan wordt het alleen maar lastiger. Oh, fuck. Maar ik zal niet weten welke. Dat is het probleem, want ik ken er wel veel, maar dan is het weer een stuk tekst die ik juist niet ken. Een parodie. Oké, ja. Hey, daar is nog een jungle volgens mij. Nee, dat is denk dezelfde. Dat is best een groot. Oh, echt? Yep. Oh, het gaat daar verder. Oh, dat is best vet. Goed. Dan gaan we hier het kamp opzetten. Zo, woehoe. Kamp. we hebben een mooi uitzicht. De grond loopt hier te buggen onder mij, waarschijnlijk door mijn update. Maar dat maakt allemaal niet uit. Zingen. Wat gaat het worden? Ik heb de hele dag. Maar het wordt een aflevering van 2 uur voordat jij het beslist. Echt? Oh, fuck. Dat is echt niet leuk. Ik vind het wel vermakelijk eigenlijk. Nou, bedankt. Ik weet het niet. Ik weet het niet. Nee. Ik ben even aan het denken. Het moet een parodie zijn, hè? Nee, het mag ook een nummer zijn. Oh, Christina Aguilera, Beautiful. Ready? Oh, die ken ik niet helemaal. Every day is so wonderful. Oh, nee, die ken suddenly ik. Suddenly, you're out of reach. Ik wil niet zingen. Jij gaat wel zingen. Ik wil niet zingen. Jij gaat wel zingen. Ik wil niet. Je moet. Dat ging heel... Oké. Ze zeggen altijd vrouwen hebben niks te willen. Weet niet. Mag ik je zwaard even? Waarom? Die heb ik even nodig. Serieus. Zie, je doet alles wat ik zeg. Alsjeblieft. Was even een test. Ik facepalm. Was dat nou een echte facepalm? Oké, cool. maar goed. Zingen. Nummer. Gauw, het wordt donker. Snel. Ik weet geen. Ik weet nog geen. Kun je rappen? Ja, hè? Nee. Ik neem je mee. Dat... Oké, 3, 2, 1. Welk stuk? Ja, gewoon ik neem je mee. Ik neem je mee. Helemaal op reis. Toch? Oh, die? Nee, wacht. Ik neem je mee. Neem je mee op reis. Neem je mee. Naar Rome of Parijs. Lijkt misschien wel cool. Kom, ga door. Totdat je weet wat ik voel. Jij klinkt als muziek, dus laat je zien wat ik bedoel. Ik neem je mee. Oké, Sammy. Je bent geslaagd. Gefeliciteerd. Dan krijg jij eten. Oh, yes. Oké, maar dan gaan we gauw verder met survival. Volgens mij is het een andere kleur hout, toch, dit? Ja, dat is een andere kleur, maar ik heb geen bijl bij me. Ik ook niet, dat gaan we even gauw maken. Oh, wauw. Dan maak ik er wel een van steen. Dan maak ik gewoon even een pickaxe heel snel. Oké. Zo. Want dan hebben we toch nog een beetje nut gedaan. Het ging me echt alleen maar puur om die foto van jou te laten zien. En dat jij hier gaat zingen. Alleen nou, wie toch zei, moet er toch nog iets van... nut hebben, dus dat doen we dan maar even zo. Ik vond het wel genius. Zo. Ik vond dat je heel dapper was, dat jij dat even deed. Yes, echt? Woehoe. Zo. Dat vind ik wel heel cool en zo. Kom weer terug naar de basis, naar het kamp. Oh, je hebt er ook alleen. Ja, ik maak ook even snel. Ja, hey, Sammy. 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 Ik heb er 2. Jij mag me Sammy noemen. Jee. Oh, we hebben er 2. Oh, mooi toch? Kijk, nu kan ik een mooie bijl maken van steen. Cool. Ik heb ook wel sticks voor je. En die heb ik ook. En ik ga... Ja, je bent veel te snel. Zo, ik
Ik heb een bijl. Ik ook, ik heb er twee. Top. Laten we dit doen. Waar ga jij dat doen? Daar. Oké, dan ga ik hier. Zo. Nou ja, want ik wil een beetje andere kleur hout hebben. Want ik word helemaal zat van dat ook, zeg maar. Ja, ik snap het. Heet hetzelfde. Maar speel je zelf veel Minecraft op je kanaal? Ja, eigenlijk wel. Ik heb nu ook een serie met Stijn en dat heet Duo Baas Survival. Oké, dat klinkt heel goed. Ja, het is best wel grappig. Maar ik speel best wel veel Minecraft en ja, ik vind het eigenlijk wel leuk. En wat zijn nou dus de games die je nog niet gespeeld hebt, maar die je eigenlijk nog wel zou moeten doen? Ik heb wel een keer League of Legends gespeeld. En hoe ging dat? En niet goed, want toen was ik 14 keer doodgegaan en had ik geen enkele kill. Oké, maar je hoeft ook niet altijd kills te pakken, hè? Ik snap er echt niks van. Nee, maar als je sommige speelt, zoals support of zo, dan kun je ook rustig nooit een kill pakken, maar toch de game heel goed winnen. Oh, ik heb wel eens van die minions of zo heet, dus ik weet niet. Ja. Heb je daar wel een kill op gehaald, op de minions? Ja, dat voelde ik me echt super stoer toen ik dat had. Ja, dat snap ik. Echt zo stoer. Oh, er staat hier een kip. Hi, kip. Pak hem. Oh, Sammy de kippenslayer! Sammy. Ik heb nu wel eten. Nou, ik ook. Hier. En ik heb hier nog... Oh, ik heb geen oven. Ik kan wel even kobbel hakken. Zo. Jij laat geen gras overgroeien met je oven. Ben jij iemand die graag in de keuken staat? Ligt eraan. Als ik koekjes moet bakken, dan ja. Oké. Dat doe je ook echt. Dat is niet zomaar een image of zo. Dat is echt, jij bent koekjesbakker. Maar ik kan het eigenlijk ook niet. Had ik laatst een keer gemaakt en toen, die waren echt vies. Dus ik zal niet aan mij vragen of ik ooit een keer koekjes voor je wil bakken of zo. Want dat komt niet. Het moment dat ik aan jou vraag of jij voor mij koekjes wil bakken, dan is er sowieso al iets mis, denk ik. Ja, dat denk ik ook. Dan heb ik ruzie met je vriend. Of niet, en hij zegt, bak ook voor mij. En dan gaan we daar met z'n tweeën een biertje drinken. Daar zie ik nog wel eens voor aan. Ja, toch wel? Ja, eigenlijk wel. En dan sta jij in de keuken en dan kom je een biertje brengen en dan zeggen we mooi. En dan gauw terug naar de keuken, want de koekjes zijn nog niet klaar. Ja, dat zie ik nog best gebeuren, zie ik hem wel vooraan. Nou zeg. Maar hij is wel heel lief, hoor. Ja, ja. Goed, jij hebt, wat heb je gemaakt? Een oven. Oh, cool. Ja. Nou alleen nog hout. Ik heb hout, 20. Oh, dat werkt niet zo. Wacht, je kan charcoal maken. Wacht, dat moet je... Wacht, dan dit er even uit en dan doe je... Zo, en dan... Oh, wacht, zo. Ja, yep, dat was bijna goed. Maar, zo, hoppakee. Top. Wat moeten we nog meer doen? Nou, ik wou gewoon echt serieus... Hoeveel van het hout heb jij? Want ik heb er letterlijk maar 18. Ik heb er 5. Oh, god. Nou, dan is dat wat ik even verder ga doen. Terwijl jij aan het koken bent voor mij. Woehoe. Nee, Sammy, goed bezig. Ja. Maar is het echt Sammy Joe? Is dat je tweede naam? Nee, het is gewoon één naam. Sammy Joe. Nee, okay. Het is echt mijn naam. Ja, ja. Alleen, iedereen die... Nou, je schrijft... Ik typ het in de chat, vind ik leuk. Maar dat klinkt zo Amerikaans, weet je? Ja, het is van een serie of zo. Het was van een serie en die heette Sammy Joe. Het klinkt... En die vrouw heette Sammy Joe. Je schrijft het zo. Het klinkt als het zeg maar het redneck domme blondje. Ja, dat... het was... in die serie was het volgens mij ook best een domme blondje of zo. Ik weet niet, het was een... Nee, juist niet. Oh, niet. Sammy... Maar dat ben ik zelf wel, ik ben echt dom. Sammy Joe. Wacht even, Sammy Joe. Dat is van... Oh nee, ik ga erachter komen. Sammy Joe, ja. Was van een serie met een vrouw met heel wit of lichtblond haar. Ja, precies. En zeg maar een beetje dunne lippen en hele mooie ogen. Ja, ik weet dat niet, maar ik had heel wit haar vroeger. Dus toen noemde ze me Sammy Joe. Ik weet precies wel... Oh nee, god, hel. Hoe heet die meid? Sammy Joe. Nee, ja, in de serie. Maar hoe heet ze in het echt? Ik weet wie de actrice is. Oh, dat wist ik wel, maar dat weet ik niet meer. Oh, wist ik maar. Dat zou wel vet zijn. Ik heb het inmiddels opgezocht. En dat staat nou in beeld voor de kijkers. Ik heb nou nog geen flauw idee. Dus. Maar op mijn vlogchannel, dat heb ik dan ook, ja. En daar heb ik dan Sammy Joe. Dat schrijf je dan anders. Ja. Dat schrijf je zo. Maar dat heb ik zo gedaan, omdat je dat dan zo uitspreekt. Sammy Joe. Ja, mijn mensen spreken het uit als Sammy Yo. Dus daarom heb ik het zo genoemd. Dan spreek je het zo uit. De games. Ja. Games. Dat zo zeg je het wel. Hoeveel hout heb jij nog, nu? Ik heb er nu 31. Ik heb er 36. Wij gaan gewoon nog even lekker verder.
Ondertussen moet ik even hoesten, want ook ik heb last van mijn keel. Ook aan feestje tot 4 uur 's nachts. Maar wil jij nou meer weten over Sammy Jo, haar gaming perikelen op haar eigen kanaal, dan kun je dat vinden in de beschrijving. En vertel nog even één keer wat je er allemaal doet, behalve koekjes bakken. Gamen. Oké, dankjewel. dus check dat eventjes als je het leuk vindt om ook eens een keer een meisje te gaan volgen. Dat kan gewoon. Mijn vriendin doet het ook, dus het is heel normaal. Het is geaccepteerd inmiddels. Ja, toch? Ja hoor. En wil jij nou de volgende keer ook meedoen met Team Survival? Dan kan dat. Laat dan even je Skype achter in de beschrijving. Pas even op voor Neptus Davis. Iemand die je toevoegt en vraagt om je wachtwoord of om geld om mee te doen. Dat ben ik niet, want ik bel altijd eerst even dat je zeker weet dat ik het ben. Bedankt voor het kijken. Abonneer even op DDG. Like de video voor meer Team Survival. En tot de volgende keer. Sammy, sluit je af. Mag ik een hele leuke outro doen? Oh god. Bedankt voor het kijken, abonneer en reageer. Dat is al bijna zingen. Oh, awesome. Ik neem je mee.